deur verschonen. Hadden we maar beter weer meegebracht, hè? Ja, we zijn niet van zoeken. Goedenavond. Ach, dat is de pas van Anne. Dag jonge dames. Hij zei ook de dames tegen ons. Ik vind dat een mooie combinatie. Het ziet er heel ondersteuning uit. Vanwege de regen. Ja, dus het We willen reizen, gewoon repeteren. Goedendag. Wat goed gedaan? Ja, oefenen we over. Ja, voor de graafschapsfeest, het toneel. Voor de graafschapsfeesten. Zijn de volgende week. 1, 2, 3, 4, 5 juni. En wat goed gedaan precies doen? Repeteren? Nee, toneelstuk. Oh, er is een pony in. Dan moesten hier een Fransje vragen, dat is onze voorzitter. Die weet ik dat precies Voorzitter Fransje. Fransje Lemmer. Hi Fransje. Bas van der Zwaan, L1. Ja, ik Programma heb volgende week. dat Oh, echt een middeleeuwse koffiezetapparaten? Nou, we hebben echt een koffie nodig af en toe met de repetitie. Dat is echt wel nodig. Maar wat een leuke plek. Prachtige Dit is de herberg. Dit is de herberg en dat is de klompenmakerij. En daar ligt ons prachtige kasteel van Horne. Ja, Een oude middeleeuwse burcht van de graaf van Horne. En Egmond. Maar de Graafse feesten. Graafschapsfeesten. En dat had te maken met welke graaf? Met de graaf van Horne en de graaf van Egmond. We hebben hier zelfs een boekje liggen, daar staat het nog eens alles Er staat alles in. Er staat ook eens een keer alles in. Wat zei ze? Ik zei wel dat van die geur. Ja. Maar de graaf Maar van... dat eigenlijk van Fransje huren. Dat is onze regieassistent. Ik werd van alle kanten geassisteerd. Nee, kijk, ja, er zijn altijd meerdere kapiteins op een schip, hè? Want ik moet dit weer een beetje regisseren. Ja, dat is onze regisseur, hè, met zijn benen in de gips. Nee, maar de graafschapsfeesten die zijn van 1 tot en met 5 juni. Ja. En 5 juni is het 450 jaar geleden. Ah, kijk. Dat moet ik juist op het dialect kan, hè. Dat is de Ja, bedoeling, hier. hè. Ja. Ja, ik spring altijd van het een of het ander. Maar dat is 450 jaar geleden dat de graaf van Horne is onthoofd in Brussel. Ja, maar het is niet zo tof als in Eindhoven gekomen, Dat is niet zo tof als in Eindhoven gekomen. Waarom hè. hebben ze dit onthoofd eigenlijk? Ja, dat is een heel geschiedkundig gedoe. Omdat dat heeft te maken met de Calvinisten en het katholieke geloof. Maar waar staat het braafste jongetje van de klas, de graaf van Horne? Nou, wij zingen er wel over of dat er het braafste jongetje van de klas is, maar het was er niet. Toch om zijn eigen te verrijken en om overal wat hof te kunnen zien, toch hier en daar geprobeerd van alles bijeen te krijgen. Ja. Hè? Dus, maar goed, wij hebben tekst en wij zingen over hem en wij zien quote dat er weg is en dat er een dorp in de steek loopt. Maar wij zijn het dorp. Is dat de waarzegster of zo? Dat is de kruidenvrouw. Oh, de kruidenvrouw. Ja. Ja, leuk bondje. Ja, erg leuk. Oh, niet? Oh, dat is puur voor de regen nou. Besteld. Dat zijn de paarden die je doet met, en dat is de drossaard en de baron. Die komen op het paard en die meisjes zijn even aan het oefenen, want die paardjes moeten even winnen aan de omgeving. En een baron ken ik nog plaatsen, en graven ook, maar wat is een drossaard? Een drossaard is Dat klinkt als wat vertegenwoordiger van de graaf. Ah, oké. De drossaard is de baas. Dat is de baas hier van het kasteel. Dat klinkt meer als iets wat een peert wordt vallen, een drossaard. Maar dat was dus Drossaard van Unum. een hoogwaardigheidsbekleder. Hoogwaardigheidsbekleder. En dat kunt, als we aan het spelen zijn met de koets. Want daar zitten op het paard, dan kun je met de koets. Maar ik zie een valkenier. Ja. Er wordt op ieder detail gelet. Jazeker. En de mevrouw van de Valkenier heeft net de kleier aangedaan. Els heeft net de kleier aangedaan, de mevrouw van de Valkenier. Kijk, en in het tweede bedrijf, dan hebben we hier de grote markt. En dan is de Valkenier er en dan zijn er paardjes en dan lopen er kippenrondjes. Dus een dorp rondje om het kasteel. Hoeveel mensen doen er wel niet mee? 50. 50. 50 mensen doen het. En hoeveel mensen verwacht je tijdens de uitvoeringen? Hoe genoeg herkijkt, dan komt de tribune. Ja. En we kunnen 400 man per manier op een mooie keukenstoelen. Aanstaande donderdag werd de tribune gebouwd. En dan volgende week oefenen we hier eerder een oventje. En vanaf vrijdag gaan we in première. En dan 4 oventje achterin. Wat betekent dit nou voor het dorp? Het heel dorp heeft hier echt mee te maken. Ja? Het heel dorp, want is op zaterdagmiddag is er een grote folkloristische markt in het dorp hier.
voor de kerk. En op zondag hebben we een hele grote folkloristische optocht. Dus een heel dorp is erbij betrokken. En als wij spelen, dan is het park open. Normaal kunnen ze pas om 8 uur naar het toneel. Maar hier kunnen ze al om 6 uur. En dan kunnen ze gans door het park lopen en dan mogen ze in de ridderzaal kijken dat normaal altijd dicht is. Want het is bewoond, het kasteel. Maar dan mogen ze daar nog even gewoon kijken. Dus eigenlijk is dat een boetekansje. Een boetekansje om naar ons te komen kijken en tegelijk naar het kasteel. Ja, even in het kasteel te kunnen gluren. Ja. Ben je het eigenlijk de twijfelachtige hier om de Graaf van Hoorn te spelen? Nou, de Graaf van Hoorn doet hier niet met. Dat is dus de Drossard van Nuenen speelt dat. Daar is hij vertegenwoordiger, maar ik kan hem kijken of ik hem vind. Hij is toch niet hier? Oh. Hij is een beetje aan de late kant. Nou ja, dat is druk met hoogwaardigheidsbekleders. Ja, die zijn druk te laat. Ja. En dan hebben ze de baron en de baron, de zijn gewoon daar niet. Even kijken. En zijn er, ja. Maar wel zien de secretaris, weet je. Wie had het verhaal eigenlijk geschreven? Het verhaal heeft geschreven Frits Kriensen. Oh. Dat is de stadsdichter van Leudal. En hij heeft het verhaal geschreven en het is echt op waarheid geschreven. Dus hij heeft echt wie het volk hier leefde. En de Mart Graaf, de deskundige van de Heemkundevereniging. Hij heeft goed verstand over de geschiedenis. Hij heeft er nog op waarheid nagekeken. Dus dat we geen onzin vertellen. Daarom hebben we het over katholieken en over het Calvinisme. Niet over protestanten. Hoe belangrijk is dat om zo waarheidsgetrouw mogelijk... Waarheidsgetrouw mogelijk doen we het. Dat veel goed. Ja. Veel goed. Dan kunnen we beter in onze rol komen. Ja, maar druk is het ook zo dat ze bij films en zo gebaseerd op een waar gebeurd verhaal. Maar dat geeft ook niet ver genoeg. Nee. Je wil ook echt een stukje geschiedenis Een stuk opnieuw. geschiedenis. Ja. 450 jaar later. Precies. Een liefdesgeschiedenis zit erin. Er werd er een gevangen genomen. Daar komt je op aan, die heeft zijn koren niet betaald aan het kasteel. Die dingen zitten erin. En ook nog natuurlijk de liefdesgeschiedenis van een katholiek meisje met een Calvinist. Ai. En dat kan niet. Dat hoeft ook gevoelig, niet. Ja, dat natuurlijk hoeft in niet. een tijd. Nee, dat hoeft niet. Hè. Loopt dat goed af? Ja, ja? Een beetje wel. Ja, dat is Jean-Paul, dat is de baron. En daar was de secretaris, dat was ook net aan het rondlopen. Ik moet wel zeggen, ik heb van alle soorten en maten en leeftijden heb je spelers. Hè, onder de 50 mensen die meedoen. Jazeker. Was dat ook de bedoeling? Dat is in. Kom hier. Dat is in. Dat is een met de beetje. klumpjes. Dat is ons katholiek weetje. Oh, dat verleefd weer. Ik best van de liefdesgeschiedenis. Die, met het Calvinistische vriendje. Ja, klopt. Ja. Hij vroeg of het goed afloopt. Ik zeg ja, dan moet je bij kijken. Ja, dat zien natuurlijk wel. Maar het is een onmogelijke liefde. Uiteraard. Ja. Heeft ze zich door echt in moeten verdiepen in die rol? Heeft ze de geschiedenisbeuk erbij gepakt? Nee? Heeft ze acteerervaring? Sinds spelenderwijs 2013 zit er nog bij. Dat is de derde keer dat ik meedoe. En je leert natuurlijk elke keer weer. Dus, en we hebben wel echt een goede regisseur, denk ik wel tot het uiterste drieft en die echt er ook wel wat erin zit. Dus dat, ja. Soms wel eens tot vervelend toe. Soms wel. Maar ik zie hem ook Ja. En Treeske, kom eens. Wie? Doe even. Wat? Het Treeske, dat is Wat Treeske? dat is onze dorpsgek, dat is hartstikke getikt. Binnen een goede buienrader. Treeske, Treeske, dus... Treeske, meestal was de dorpsgek toch dat was toch meer een mannelijke rol, of Bij ons niet? is het een vrouw. Oh, Bij ons de regisseur. Een Treeske van Lame Sjaak. Treeske van Lame Sjaak. Ja. En Lame Sjaak, dat was zeker ook niet helemaal goed geweest. Nee, dat liep laam, ja. Wat er verder met een handjes weet ik ook niet. Ik zie me toch dan altijd wel vraagtekens bij stellen. Als ze mij had je uitgekozen om de dorpsgek te spelen. Ja. Sta je ook een beetje bekend in haar als... Nee, ik ben er ook nog bij geschreven hoor. Ook nog? Guldenrijk gaat het in. Maar ik moest per se een rol hebben. Nee, En ik ja. ga goede connecties met de regisseur of zo. Hè? Ja, ze zijn wel heel blij dat nu zwaar op wedstrijd dat ik de dorpsgek ben. Ah, oké. Dus ja. En wat moest ze precies doen? Ja, dat is zoals ze zien, een stuk. Ja, gek. Ik weet maar niet wat ik zeggen. Hoeveel regels tekst heeft ze? Wat ik er zelf van maak. Oh echt? Kan ze improviseren? Ja, kijk. En dan spelen nog wel spelers. Wat zo leuk, hè? Het dorpen. Ja, ik houd het Fransje haalt alles erbij. Fransje haalt de regie. Oh, dat is Dit een boete dorpse. Dat is een boete dorpse. hè? Dat is van bier. Ah, zo'n boetendorp is dat eigenlijk ook niet. Hè? Nee, maar we hebben gewoon veel mensen nodig, dus ze komen van alle kantjes. En welke rol speelt Stig? Ik speel Stuf
En een Remunse. Dat is goed voor En een- Remun. Ja, Dus de Kums uit Beegde en de speels een Remunkse. ja. En dan moest je zichzelf weer in heur plaatsen. Ja, en dat is al lastig, hè? Ja, ik Ja, dus... zou daar erg van in de war raken. Ja. ja, daar raak ik ook in de war van. Wat- Dus wat is dat nou- heeft even geduurd. Wanneer ziet je begonnen met repeteren? In september, binnen. Ja. We zijn al Binnen? een jaar bezig, ja. Binnen. Nee, vanaf We zijn september. binnen begonnen en begin maand Ja. gingen we repeteren. Hoe lang Ja. geleden? Ja, hier zijn we vanaf april. Begin april. April zijn we boete Zijn we gaan hier bij repeteren. hier Ja. bij het kasteel gewoon. Dick is ook acteerervaring. Ja, Ik zeker. heb in Begeda altijd musicals gedaan. En ik heb bij de Nieuw Bela's en Remun gespeeld. Dus daarom met Maar ook dan- met een beetje met stuff. Oh, wacht eens. Ik hoor van Fransje, er wordt ook gezongen. Ja, daarom Ja, heb ik wel ook gezongen. Martin, kom eens hier. Ik zing ook in dit. Dat is onze muzikale man. Ah, dat is de muzikale man. Ik heb ontzettend veel mensen moeten kiezen deze. dat is uitvoering. Martin. Nee, dat Oh, dat is Martin. Dat is Minimins. Dat is Minimins. Oh, dat is Minimins. Dat is de Ja, wat is het? Mark Koolman. Ik moet de maag verkopen. En de muzikale man zuurt goed alsof hij van de Noordpool afgekomen is. Ja, Zo erg is het toch niet, Martin, of al? ik ben een heel klein stukje naar hier toe, maar het is wel nat. Het is wel nat. Ja. vandaag wel, ja. Dus Onze tijd zit er nou op. Waarom zou je mensen moeten komen kijken naar de uitvoering? omdat dit een eenmalige, ontzettend mooi opgezet geheel is. Inderdaad, met dat ik ook zag dat ze van tevoren in het kasteel kunnen gaan kijken, dat van tevoren muziek is in het park, dat ze rondje om het kasteel kunnen lopen, dat ze in de gevangenistoren kunnen kijken, dat de ridderzaal open is en dat is van 6 tot 8 kunnen ze gaan drinken en daarna kunnen ze naar Oost, naar de Neerhof, heet je het, naar het boetegebied komen en daar spelen wij om alcohol. En niet te vergeten, maar één keer in de 450 jaar. Alsjeblieft. Ja, En er zijn ook kaarten te krijgen, zeker voor de laatste 2 dagen. de gemiddelde zonsverduistering is er niks mee. Hey, heel veel succes. Dank u wel, dank u wel.